Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. En de volgende gast is bij mij aangeschoven. Ja, Maurice, moet ik nog wat zeggen? Of stel je je toch even voor? Volgens mij weten ze wel wie ik ben, hè? Of niet? Ja, als ze de stem van je kennen, dan wel. Maar als ze de stem niet kennen, dan niet. Dus als er iemand aan de radio zit die jouw stem nog niet kent, zou ik zeggen, stel je toch even kort voor. Ja, ik ben Maurice van de Limburger Boeben. Maurice Rohan van de Limburger Boeben. De 30 jaar jubilerende Limburger Boeben. Die natuurlijk verschillende bezettingen hebben gehad door de jaren heen. En Maurice, Genoeg. even meteen memoreren, hè, wie daar ook in gezeten heeft en helaas niet meer onder ons is. Hè. Ja. Laten we dat even doen in de afsluiting van dit 30 jaar jubileum. Want jullie hebben het hele jaar jubileum gevierd. Laten we die persoon ook even in de zon zetten waar we het net over hadden. Ja, dat is onze Arno Vreuls, hè? Arno, ja. Ja. Even 2 seconden stilte voor Arno. Hij was bij het begin, helemaal in het begin, hè? Hij is de oprichter van de Limburger Boeben, dus... De oprichter. Ja. Ja, ik voel hem. Hij zit mee te kijken en te luisteren. Ja. Maurice, 30 jaar Limburger Boeben met als slagroom op het toetje, meld het maar. Ja, onze nieuwe jubileums-cd. En daarbovenop Een theatershow. een theatershow in het Parkstad Limburg Theater in Heerlen. Wanneer is dat, Maurice? Volgende week vrijdag, 16 december. Ook 16 december. Kijk, nou ja, goed, als je van kerst houdt, dan ga je naar die kerstmarkt in Merode in Duitsland. En als je van volkstuurlijk houdt, hè, want ja, wat spelen jullie precies, Maurice? Wij spelen de oorspronkelijke Oostenrijkse volkstuurlijke muziek. Hoe, zeg dat nog eens even, De oorspronkelijke Oostenrijkse volkstuurlijke muziek. Nou, dat is een mooi scrabblebord. Hij heeft het hele bord vol. We houden de muziek in ere. Ja, de oorspronkelijke volkstuurlijke Oostenrijkse muziek. En dat is 1 woord, dus ja, dan heb je het hele bord van Scrabble vol. Als je met de kerst gaat zitten te scrabbelen, vul je gewoon dat woord in. Hè? En daarachteraan die Limburger Boeben en vrienden. Nou, dan ben je meteen klaar. Heb je geen letters meer in de bak en dan ben je klaar. Zeg, laten we meteen van start gaan. Ik heb het jubileumnummer uitgekozen. 30 jaar Limburger Boeben. Dat is leuk. Leuk nummer. Ja. Ja, Wie heeft het geschreven? ikzelf. Kijk, en dat wilde ik horen, want op die cd, die heet 30 jaar die Limburger Boeben en vrienden. Daar staan 12 nummers op. Het klopt, er staan 12 nummers op, en waarvan 9 eigen nummers. En wanneer heb je daar tijd voor gehad? Tijdens de pandemie, jongen? Ja, zoiets. Is het zo? Ja, is zo. Ja, je had dan even tijd om na te denken. Laten we gaan luisteren naar de Limburger Boeben en vrienden. En de Spaß stroolt er vanaf. 30 Jahre, 30 Jahre. 30 Jahre unterwegs. 30 Jahre voller Schwung. 30 Jahre rund um die Welt. Weil uns das so gefällt. 30 Jahre Bubensound. 30 Jahre gut gelaunt. 30 Jahre Stimmung pur. Ja, das gefällt uns nur. Hey, de Limburger Boeben en vrienden in de studio. Maurice Rohan ter gelegenheid van het 30-jarig jubileum. Concert, zoals gezegd, 16 december in het Parkstad Limburg Theater in Heerlen. Er zijn nog kaarsjes te verkrijgen. Bel gewoon met PLT of bestel ze gewoon bij PLT. Want er staat gewoon een programma bij PLT. Er staat in het boekje. Maurice, CD, ik had het net in het tussengesprek even met jou erover. En toen zei je, ja, wij moeten elke 2 jaar gaan wij gewoon een CD uitbrengen. En toen zei ik op een gegeven moment naar jou, ja, maar dan komt op een gegeven moment ook een digitaal tijdperk. Maar nee, bij jullie is dat niet zo, hè? Want die harde kern van jullie, die willen gewoon die CD in handen. De harde kern wil gewoon de CD van ons in handen hebben. En ik heb al genoeg reserveringen liggen. Als de CD er is die wat ik dan op moet sturen. Ja. En ze gaan echt naar heinde en ver. Dus, Is de CD nog niet verkrijgbaar, of wel? nog niet. Nog niet? Hij ligt in de pers nu. Ja.
En als het goed is, komt hij volgende week binnen. Dus we hebben weer een primeur bij RTV Parkstad. Dames en heren, dank u wel, Maurice Rohan, voor deze primeur. Heimwee nach den Bergen. Maurice heeft, of laten we zeggen Limburger Boven, 9 eigen nummers. Heb jij die zelf geschreven of ook in samenspraak met de leden? Nee, ik heb zelf de teksten heb ik geschreven en ook de muziek bedacht. Naar de hand heb ik wel samen met Kevin hebben de muziek uitgewerkt. Uiteraard. Ja, en daarna gaat het naar de studio en dan komt de vriendje Marvin arrangementen erover. Ja. En dan krijg je deze muziek. Heimwee nach den Bergen, wat kun je erover zeggen, jongen? Ja, Heimwee nach den Bergen, dat is eigenlijk toen we thuis zaten. Toen kregen we Heimwee nach den Bergen. Kregen we echt Heimwee nach den Bergen, ja. Omdat we normaal altijd in september in Oostenrijk zitten, zijn we dan een paar dagen op tour. Gerlos. En ja, in Gerlos, allemaal op trip. En aangezien we toen niet konden gaan, toen is me deze plaat ingevallen. En dan heb ik die meteen opgeschreven, opgenomen. Ja, en dan gewoon met het gevoel van, dat je weggaat uit je eigen land en dan toch weer terug wil komen. Ja, we gaan luisteren naar Heimwee nach den Bergen van de nieuwe CD 30 Jahre die Limburger Buben und Freunde. Ich habe Heimweh nach den Bergen, ich habe Heimweh nach Tirol, ich habe Heimweh nach den Bergen, denn dort fühle ich mich wohl. Ich habe Heimweh nach den Bergen, dort wo ich geboren bin. Ich habe Heimweh nach den Bergen, denn dort geh ich wieder hin. Ja, en Maurice Rohan hier in de studio. Ter gelegenheid van de CD 30 Jahre Limburger Buben, waar we nu de primeur van hebben. En die dus hopelijk komende week, voor de theatertour moet je hem wel hebben. Hè? Ze hebben me beloofd dat hij er vrijdag zou zijn. Dus. Als hij er vrijdag niet is, dan gaan wij zelf naar Oostenrijk ze halen. Goed. Nog 1 nummer. En daarna komen nog meer nummers van de Limburger Buben. Maar meneer Meijer van Kasteel Hoensbroek is gearriveerd in de studio. En daar gaan we dadelijk ook aandacht aan besteden. Wat die daar elk jaar met de kerstspeciaal voor de bewoners van de wijk doen. Maurice El Leo Loco. Ja, dat is een nummer die is door Pap geschreven. Het is al een ouder nummer, maar nooit eigenlijk echt uitgebracht. Wij hebben er nog een beetje aan gesleuteld, maar wel in de muziektrend, zoals hij hem gemaakt heeft. Mm-hmm. En daarvoor hadden we zoiets van, die gaat gewoon op de cd erbij. Lekker zomers nummertje eigenlijk is dit. Ja, LBD-band. Ja, LBD-band. Ja, wat was de vertaling nog eens? Lam, blind en doof. Lam, blind en doof. Ik zie hem nog hier zitten in de studio. De opname daarvan heb ik ook nog steeds, de geluidsopname daarvan. Lam, blind en doof. En ze traden op in bejaardencentra en op wijkfeestjes buiten en zo. Eigenlijk overal ook weer een uit de hand gelopen hobby. Ja, inderdaad. Goed, bedankt voor je blitzbezoek aan de studio. Niks te danken. El Leo Loco als eerbetoon aan je pa. Ik wens jullie 16 december in het Parkstad Limburgtheater een geweldig jubileumconcert. Groet de leden van de Limburger Buben en vrienden namens RTV Parkstad. Gaan we doen. En op naar de 40, zou ik zeggen. Dat hoop ik toch, ja. En dan zeg ik ook tegen Maurice Rohan, adieu en bedankt voor de komst naar de studio. Adieu. Bye bye.